Slemmer de Emmer door Curly Manikavel. Slemmer was de verdrietigste emmer van de hele wereld. Ooit was hij de grote favoriet in de tuin. De tuinman zwaaide altijd met hem heen en weer als hij water ging halen. Wat een fijne emmer is dit toch, zei hij dan. Maar na een tijdje kwam er in Slemmer de Emmer een gat. Opeens was hij nutteloos. Wat heb je nou aan een emmer met een gat? Slemmer werd in de hoek van de tuin gegooid. Daar lag hij nu in weer en wind. En hij begon te roesten. Soms werd hij zelfs weggeschopt. Nou, ik moet die emmer maar eens weggooien hoor, mompelde de tuinman. Slemmer wilde helemaal niet weggegooid worden. Hij was heel verdrietig, hoewel zijn tuinvriendjes hem probeerden op te vrolijken. Als hij omgegooid werd, zetten de eekhoorntjes hem steeds weer rechtop en fladderden de vogeltjes vrolijk om hem heen. Ze stelden hem gerust. Maak je niet druk, joh! Slemmer deed echt zijn best om vrolijk te zijn, maar dat was heel erg moeilijk. Op een dag rende er een klein meisje door de tuin. En ze bleef vlak voor Slemmer staan. Hij wachtte zuchtend op de schoppen die hij normaal kreeg, totdat hij opeens hoorde: perfect! En al gauw zat hij te knipperen met zijn ogen door al het water uit de tuinslang. Het meisje was hem aan het schoonmaken. De roest viel zomaar van hem af in grote stukken. Nou, hij voelde zich meteen beter. Oh, je hebt al een groot gat in je bodem, zei het meisje toen ze de binnenkant bekeek. Dat is nog beter. Slemmer kon zijn oren niet geloven. Wilde zij echt een emmer met een gat? Het meisje nam hem mee naar de veranda, vulde hem met rijke aarde en plantte daar een roosje in. Dit is een babyroosje, zei ze tegen Slemmer. Je helpt me toch om het te verzorgen, hè? Slemmer was zo gelukkig. Dit meisje wilde hem echt. Ze vroeg hem zelfs of hij dit roosje wilde verzorgen. Slemmer barstte bijna van blijdschap. Trots ging hij rechtop staan toen het meisje klaar was met planten. Heel voorzichtig zette ze Slemmer op het beste plekje van de veranda neer. Het was een gezellig hoekje dat hem beschermde tegen regen en wind. Slemmer knipoogde en glimlachte naar zijn tuinvriendjes. Kom eens kijken, ik zorg voor dit kleine roosje. Wat leuk, wat fijn voor je, joh, zeiden de eekhoorntjes steeds en ook de vogels tjilpten vrolijk. Slemmer deed zijn uiterste best om voor de roos te zorgen en elke dag kreeg hij bezoek van het meisje en haar vriendinnetjes. Nu is hij de gelukkigste emmer
van de hele wereld.